145 jaar geleden, 1869, iedereen in de Ruiclub kent in datum heel goed, was er hier helemaal geen ruw gebeuren in Brugge. Maar op een of andere reden waren er een aantal mensen in de stad die iets wilden vieren en die vroegen voor een wedstrijd te organiseren. Het zijn onder andere, ik denk, Baron van Zuylen en een aantal gemeenteraadsleden. Vergaderen daarover, gaat dat niet, een ruwwedstrijd organiseren. En die is in september 1869 effectief georganiseerd geweest en dat was een succes. En daarom die mensen die wedstrijd organiseerden eigenlijk beslist om een vereniging op te richten. Als je het mij vraagt, de voornaamste prestatie van de vereniging is eigenlijk dat we al 145 jaar bestaan. En de reden waarom is onze traditie volgens mij. En het gebouw is daar ook heel belangrijk in. De bedoeling was, jammer genoeg is dat er nooit van gekomen, dat we daar ging de watersportbaan in. Met de rechttrekkingen van? Nee, de watersportbaan is begonnen en die moest doorgaan onder een expressweg. Ja. En daarom aan die kant, de voorkant van het gebouw. En dat het gebouw er nou maar juist stond, zeiden ze van ja, we moeten een conciërge hebben. En ze bouwden de conciërgewoningen bij, nog maar 3 jaar later, aan de achterkant van het gebouw. Hetgeen dat hier wel typisch aan is, aan ons gebouw, dat is Normandische stijl. Dat is ook de reden waarom dat geclasseerd geweest is, omdat het is een van de weinige gebouwen in Normandische stijl. In het Stubbekwartier hebben we een paar villa's ook die in die stijl zijn. Want hetgeen dat ik heel raar vind en zo mij afvraag hoe dat komt, dat is al de roeiverenigingen in België die zo oud zijn of wij of uit die periode, hebben allemaal gebouwen in dezelfde stijl. En dat zijn nu die tableaus. En je moet even kijken, dat zijn de eerste hier. Zie je het? Perisoir. Weet je wat dat is? Dat is een roeibootje, heel smal en met paddels. Ah ja. Dat noemde Perisoir. En kijk, François de Buizere. Zijn naam stond erop, een hele duur. En toen had je Brugge, Poortenmeer, Zeebrugge. Die dam heeft er ook geruid. Ja, ja. Ik in 1874. Dat is de. Kijk, je ziet hier ook het verschil nu. Dat was rampen dat ze hier gemaakt hebben om het gebouw te gaan. Dat is hier heel opgevuld. Ja. Ja. En daar, de voorkant was hier. Ja, last in de kant. Leskerwats, twee broers. Limbareur ken ik de naam niet, misschien zat hier op. Wacht ik even. Leskerwats, Edward en August, kampioen van Europa. En 2 plus. En 1894. Ja. Ik herinner me dat ik hier binnenkwam, heb ik nog de alleroudste foto's van de club gered van het zolder waar dat binnenregende. Ik kon dat gewoon niet meer betalen, moest daar een nieuw dak op. En dan is er jaren onderhandeling geweest met de stad. Het gebouw is dan geschonken aan de stad. En de stad, dat was een hele goede deal, heeft in ruil ook de uitbreiding. Hetzelfde bedrag of dat gebouw waard was, heeft de stad geïnvesteerd in ons gebouw. Ja, 145 jaar heeft dus ook veel prestaties geleverd voor onze club. We hebben diverse roeiers die naar de Olympische Spelen gegaan zijn. Uiteraard de best bekende is Tim Mainz, die 3 maal naar de Olympische Spelen gegaan is. Maar ook Justin Gevaert, Wouter van de Franen zijn mensen die naar Athene geweest zijn. En als je dan een beetje verder gaat, heb je dan Marianne van der Moeren. En dan nog iets verder, Patrick Willems en DJ Vermeers. En er zijn er nog een hele hoop anderen die ik ook niet allemaal nog... En Manger, dus dat is wel de oudst bekende roeier van onze club. Een paar boten hebben dragen trouwens nog zijn naam. Het jaar voor de Olympische Spelen hebben we zilver geroeid.
in dubbel dames licht, maar we konden ons niet kwalificeren omdat dat nog geen Olympische discipline was. Dus moesten we het volgend jaar proberen onze Belgische dames zwaar te verslaan. En zo heeft het Olympisch Comité dan gezegd, dat mag je in vier koppel en dan gaan we proberen van naar de Olympische Spelen te gaan. Je stapt samen in boten met heren, je traint samen, dus ze doen eigenlijk alles samen. Want er is dus vroeger een tijd geweest, men heeft nog een trainer gehad die daar op de brug stond en die zei van, roeien is niet voor dames, ze mogen juist op de brug staan kijken naar de heren roeien. Dus vroeger had je zo'n mentaliteit. En gelukkig genoeg is dat veranderd, want dames kunnen ook roeien. Dat is een heel merkwaardige boot. Voor ons, de Nachille Mangé, erdoopt. Ah ja, dat is de heel eerste, nee, dat is een van de grote mannen. Ja, maar hetgeen dat er hier raar is aan die boot, dat is de boot waar dat Dirk Croix en Pierre-Marie zelf in geroeid hebben in de Olympische Spelen. Dat is, en die is na de Olympische Spelen, hebben wij hem gekocht. Van Blozo, denk ik, of van BOC, dat weet ik niet meer. Ja, uiteraard zitten er hier bekers die de geschiedenis van Hans onze club vertegenwoordigen. Ze staan hier uiteraard niet allemaal, 145 jaar is meer dan ettelijke generaties. De belangrijkste zijn, laat ons zeggen, degene die we ook van stad gekregen hebben als sporttrofee. En dat vertegenwoordigt dan uiteraard de prestaties van onze club geweest. Er is een zekere traditie. Als je 145 jaar bestaat, heb je uiteraard families die al verschillende generaties in onze club zijn. Ik kan vernoemen de Les Croix, de Gevaerts, de Van Akkers, de Mazins en nog veel anderen die er al 3-4 generaties aanwezig zijn in onze club. Luc en die boot. Zitten roeiers hier? Ja, hier op die reis. Hè? En dat schuift. Dat schuift mee. Weggeweren. En daarvoor staan ze dus. En hier gaan ze nog van voren en ze duwen dan naar hier. Ja. En erbij. Ja. Maar vroeger jaren, ik was nog niet in bodem. Maar mijn vader vertelde dat was met een leren broek. En er was een leren lap die er zat. En ze slierden weggeweren. En dat leer. Heb je vaste planken? Ja. Heb een vaste plank. Een vaste plank, ja. En dat eind ook. Ja, ik weet niet. Zo'n wielen bestond er dan nog niet. We zijn dat wielen nog niet uitgevonden. Misschien wel, maar groot. En bij vierkant. Ja. Nee, maar ik weet het wel door mijn vader. Ja, die heeft hier ook langer rondgelopen. Ja. En getraind en gedaan. Ja.